Jongens, vandaag wil ik het met jullie hebben over donkere huid en lichte huid. Want eerlijk is eerlijk, tegenwoordig zie je dus dat wij blanken, wij witten, wij willen bruiner. Dus wij gaan zonnebanken, we gaan sprayen, we gaan naar het strand, het zonnetje opzoeken, we gaan de hele dag bakken, we creëren huidkanker, want wij willen donkerder zijn. Punt 2. Dan heb je de donkere mensen. Die smeren zich vol met bleekrem om lichter te zijn, omdat ze dan mooier tonen. Het enige wat ik bijvoorbeeld echt wel mooi vind, is als een donker iemand van nature gewoon bleek is. Gewoon een albino. Dat vind ik zo apart dat ik het echt mooi vind. Maar het is niet mooi om jezelf te bleken, want je haalt al je natuurlijke ik haal je weg. Ik vind het gewoon belachelijk dat meiden tegenwoordig gewoon onzeker zijn. Jongens en meiden, en vooral bij de donkere mensen, dat die gewoon onzeker zijn omdat ze zwart zijn of donker en ze worden daardoor gewoon gediscrimineerd. Terwijl, ja, ik vind het gewoon belachelijk. Ik keek net op YouTube en daar zie je al die filmpjes van meisjes die witter willen zijn, die echt onzeker zijn. Ze blijven maar huilen, ze worden gediscrimineerd. Kijk, en nou zeg ik niet, weet je, de slaaftijd vroeger, dat was gewoon verschrikkelijk. Dat kan niet. Dat er zoveel jaar achter elkaar, dat er de negerslaven zijn geweest. Hoe kan dit gebeuren? Hoe kan zoiets gebeuren? Dat is schandalig. Dat zou ik dus, kijk, dat vind ik dus niet kunnen. Maar dat daar dus onzekerheid uit afstamt, is heel logisch. Stel wij witte waren vroeger jarenlang de slaven van het donkere. Dan ga je opkijken, een soort van, tegen de donkere mensen. En dan wil je eigenlijk ook zijn zoals die. Maar nu, in 2014, die slaaftijd is al zo lang voorbij. Er mag geen onzekerheid meer over zijn. Die dingen gebeuren nooit meer. Je mag pijn hebben en verdriet van je voorouders. En dat het zo gelopen is. Ik schaam me zelfs dat het zo gegaan is. Nou kan ik me niet aansluiten bij zwart of bij wit. Ik ben gewoon colorless of zo, weet ik veel. Maar ik vind gewoon, echt, ik schaam me gewoon dat soort dingen gebeuren in de wereld. Maar dan heb je ook concentratiekampen in de Tweede Wereldoorlog, bla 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 bla. Weet je, dat soort dingen, dat zijn gewoon schandes. Maar ik vind dus niet dat wij witte meisjes naar de zonnebank moeten gaan om zogenaamd mooier te worden. En ik vind dus ook niet dat donkere meisjes moeten gaan bleken om mooier te worden. Tuurlijk, iedereen is onzeker en je kan je haar verven en je kan een make-up dragen en je kan je kleding zelf uitkiezen. Maar je huidskleur, daar moet je het gewoon mee doen. Ik wou dit filmpje maken omdat ik het tegenkwam. En ik dacht gewoon, wow, dat nu in deze tijd nog steeds zoveel vrouwen onzeker zijn over hun donkere huidskleur en mannen. Nou, dat is belachelijk. Dat is echt belachelijk. Donkere mensen. Ik persoonlijk vind witte mensen heel mooi. Soms. Maar ik persoonlijk vind ook donkere mensen heel erg mooi. Hun hebben gewoon die huid met gewoon een donkere vrouw. Een echte donkere vrouw. Vind ik echt mooi. Die hebben echt die rootshaar, weet je, dat kroes. En dan gewoon een volle mond vaak. Een leuke neus erbij. Ze hebben al een beetje van die amandelogen. Ik vind dat persoonlijk heel mooi. En ik vind het dus ook heel zonde dat die mensen zich gaan bleken. Want in Jamaica of daar zo, daar bleek dus kennelijk iedereen zich. Het is normaal. Mensen lopen met een parapluutje boven hun hoofd. Het zonnetje weg te houden. Ik vind het belachelijk. Het is echt belachelijk. Ik ben echt tegen racisme. Zelfs dat is eigenlijk een beetje racisme. Maar ik ben er gewoon tegen. Mensen zijn hier op aarde gekomen met één missie. Eten, ontlasten, opplassen. En dan vervolgens voortplanten. En dat is generatie op generatie op generatie. Dat is de bedoeling, weet je. Dat we allemaal naar school gaan en werken en bla bla. We maken onze tijd vol, is logisch. Maar ons doel hier is voortplanten. En weer sterven. Leven voor planten sterven. Nou, dat is het dus. Hoe kunnen wij ons dan zo druk maken over huidskleur? Weet je, ik zie hier mensen. Dat moet ik even zeggen hoor. Omdat ik iedereen accepteer. Ik ben gewoon makkelijk. Ik ben gewoon makkelijk. Ik accepteer gewoon iedereen. Maar ik merk dus wel dat mensen die mij niet kennen, die denken dus bijvoorbeeld gewoon dat ik een neger zou haten. Terwijl, het is in deze buurt hier is dat zo hoor. Terwijl ik ben juist dat ik iedereen accepteer. Dus een witte vind ik leuk en een neger vind ik leuk. Maar ik merk dus wel dat negers, als ik het niet te grof zeg zo, hè, ik stam zelf ook een beetje af van zoiets. Dus misschien mag ik het allemaal zeggen. Ik val niemand aan. Maar
Negers voelen zich altijd aangevallen door de blanken, omdat ze het eeuwige haatgevoel blijven houden van vroeger, uit de slaventijd. Wat helemaal niet gek is. Maar in deze tijd is alles zo veranderd dat je kan niet meer zeggen, ik haat die witte of ik haat die neger. Deze hele wereld is zo inmiddels zo multicultureel, door elkaar gewipwap, weet je. Een echte Boerse Hollander is gewoon een echte Boerse Hollander, weet je. Een echte tropische donkere neger is gewoon een echte tropische donkere neger. Meer niet, dat heeft dat... Jongens, echt, ik ga waarschijnlijk aanvallende reacties krijgen, want ik zeg waarschijnlijk ook de helft verkeerd. Of mensen begrijpen mij verkeerd. Maar ik ben het gewoon zat dat mensen elkaar beoordelen op kleur. Terwijl iedereen heeft iets moois, iedereen heeft iets anders en iedereen zou iets anders willen hebben aan zichzelf. Maar probeer elkaar een keer te accepteren. Ik vind alles mooi, weet je? Ik vind de Gingers Have No Soul, dat is bullshit! Ik vind gingers mooi! Ik ben zo jaloers op zoveel meiden met rood haar. Ze hebben rood haar, spoeten. Groene ogen, ik word er gek van. Dat wil ik ook wel. Maar ja, ik ben mij en ik ben ik. Dus ik hou het ook gewoon zo. Nou, in ieder geval jongens, ik ga weer helemaal afdwalen en bla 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 bla. Mijn conclusie is dus, racisme moet uit deze wereld. De wereld is van iedereen. Dat iedereen nou landjes heeft gecreëerd en dat iedereen moet wonen op zijn eigen stukje land en bla bla en country en bla bla bla. Prima, maar weet je, dat is allemaal ook weer ontwikkeld. Maar de mens op deze aarde, wit, zwart, geel, groen, paars, kan me niet schelen wat. We zijn allemaal gelijk, we zijn allemaal precies hetzelfde. Het is één pot nat. Iedereen heeft gevoel. Iedereen maakt zich druk over wat andere mensen van zich denken. En eigenlijk moet dit veranderen, want iedereen is gewoon mooi op zijn eigen manier. Dus mijn ding hier is, ik beledig dus helemaal niemand. Ik word gewoon heel verdrietig van het idee dat er donkere meisjes zijn die zo onzeker zijn omdat ze donker zijn, dat ze zich gaan bleken. En ik vind het zo triest dat er witte meisjes zijn die alleen maar zich druk maken over hun huidskleur en moeten zonnebanken en kanker creëren op hun huid met zonnestralen, UV-stralen. Ik vind het gewoon belachelijk. Kleur moet gewoon de wereld uit. We zijn gewoon colorless. Gewoon colorless. We zijn gewoon mens. Gewoon mens. Doei.